je ook dat je als bewoner van Mooiland budget voor je buurt kunt aanvragen? Wij laten je wat ideeën zien. Denk aan een bankje, tuinslang voor de complextuin, ondersteuning van buurtprojecten zoals tuinmaatjes, bloembakken of iets anders leuks in of rondom je complex. Het is voor ons zeer belangrijk geweest dat de woonomgeving, dat we die hebben op kunnen knappen met geld van het buurtideeënfonds. Wij vinden ook de samenhang. Dat we samenkomen met allemaal. We hebben 4 tuinen echt helemaal opgeknapt voor mensen die dat zelf niet zouden kunnen. Die daar zo blij mee zijn. En er is zelfs één vrouw geweest die heeft gezegd: jullie zijn engelen die uit de hemel zijn gekomen. Dat heeft haar onwijs goed gedaan en de andere mensen ook. Heb je een leuk idee voor je buurt?